Laat zijn licht schijnen in de duisternis. Wij verkondigen u het eeuwige leven, dat bij de Vader was en aan ons is geopenbaard, Johannes 1 vers 2. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Johannes, de schrijver van de lezing van vandaag, was een medewerker van de Heer Jezus tijdens zijn leven. Johannes leert ons dat onze houding in het leven als mensen die door hem vergeven en veranderd zijn, het beste getuigenis is dat we kunnen geven om te verklaren dat Jezus werkelijk Heer en Redder is, dat Hij een waarachtig mens is. Hij schreef, maar als wij in het licht wandelen, zoals Hij in het licht is, hebben wij gemeenschap met elkaar en reinigt het bloed van Jezus ons van alle zonde, 1 Johannes 1 vers 7. En wie zijn broeder lief heeft, blijft in het licht, 1 Johannes 2 vers 10. Jezus Christus is het kostbaarste geschenk uit de hele geschiedenis. Wij kunnen ook die gave doorgeven, namelijk een leven dat de werkelijke aanwezigheid van Christus in ons dagelijks leven laat zien. Voordat we doorgaan met ons dagelijkse getuigenis, nodig ik de Heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Katsi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen. Als ik nadenk over Gods liefde, wie heeft mij gered, ook al was het kruis zwaar voor hem om te dragen, wat is mijn antwoord aan hem, zoals Christus mij liefhad, ik wil hem altijd liefhebben, het evangelie van verlossing brengen, totdat de Heer wederkomt, niet in vergankelijke rijkdom, vreugde is gebaseerd op, maar het zal echt niet voor niets zijn, wanneer ik mijn Heer dien. Ik las een artikel over de resultaten van een onderzoek onder bezoekers van Walt Disney World in Orlando. Hieruit bleek dat veel bezoekers jonger dan 15 jaar niet wisten dat Walt Disney een persoonsnaam was. Ze denken dat Disney slechts een bedrijfsnaam is. Toen het management van de locatie een feest wilde organiseren ter herdenking van de 100ste geboortedag van Walt Disney, wilden ze het leven en werk van Walt Disney tijdens zijn leven in de schijnwerpers zetten. Is het niet te vroeg om te beginnen nadenken over wat mensen zich van ons zullen herinneren als we over 100 of 200 jaar deze wereld verlaten? Worden onze namen voldoende herinnerd, bijvoorbeeld als gebouwen of als kunstwerken die nuttig zijn voor de mensen die we op deze aarde achterlaten? Hebben wij een nalatenschap, waardoor anderen kunnen weten dat Jezus ooit als een echt mens in deze wereld heeft geleefd en in ons leeft, en dat Hij ooit zijn leven heeft gegeven als verlosser voor de zonde van de wereld? Amen. De inspiratie voor vandaag: heeft ons leven het licht van Christus uitgestraald en de duisternis verdreven.